Zo, Steven. We zijn er weer. Goedenavond. We zijn er weer, jongen. Tijd geleden. Ja, dat is even geleden. We hebben weer voluit vers materiaal. Ja. Waar wil je het over hebben vandaag? We gaan proberen de onderwerpen wat kleiner te maken. Die afleveringen worden steeds langer. Ja, laatst was wat tegen half uur. Oh ja, half uur. Ja, zo worden we nooit groot natuurlijk. Nee, nou, dat blijft een beetje het risico met ons. Hè. Als we helemaal aan het praten zijn, dan houdt het ook niet meer op. Ik wilde het hebben over Tenet. Tenet, oké. Dat is die nieuwe film van Nolan. Ja, en die moest de door corona peigerende bioscoopindustrie gaan redden. Ja. Filmindustrie in zijn geheel misschien wel. Ja, nadat die 4-5 keer was uitgesteld. Ja, maar goed. Daar werd nou op een strategisch moment ingeschoten. En het was een beetje de film waar het hele lot van de filmindustrie... We gaan daar overigens in een andere aflevering komen we daar nog op terug. Ja. Gaan we doen. Maar waar het hele lot van de filmindustrie in opgehangen werd. Hè, dit moest hem zijn. Ja, de film die de boel weer vlot ging trekken. Zeg. Ja, en daar gaan we het over hebben. Ja. Want het is een film waar nog wel wat over te zeggen valt. Oh, absoluut. En ik wil beginnen bij het einde. Oké. Dat is geheel... Nee, aan het einde van de discussie over Tenet. Oh, oké. En dat is... Moeten de mensen hem gaan zien? Is het een film waarvan je zou denken... Ja, moeten mensen gaan kijken? Even vooropgesteld dat niemand iets moet natuurlijk. Nee, akkoord. Maar binnen... Eten, drinken, slapen en belasting betalen. Ja, een beetje gehad. Ja. Zelfs ademen is arbitrair. Zou ik mensen aanraden om hem te gaan zien? Deze film, ik ga er natuurlijk niet zomaar, ook geheel in stijl, niet zomaar ja of nee antwoord op geven. Ach, jezus. Ik denk dat deze film een beetje een versterkte versie is van alles wat mensen te gek vinden aan Nolan. Of waarin ze een hekel hebben aan Nolan. Ben je fan van films als Inception, Memento... hoe heet dat ding met Matthew McConaughey? Nevermind. Als je dat soort films heel goed kan hebben van Nolan, ja, absoluut, ga hem zien. Als je een hekel hebt aan films als Memento en Inception, dan moet je er ver vanaf blijven. Dat ik zo terug hoe hij nou zegt. Want ik denk, als ik ook even bij mijn eindje mag beginnen. Uiteraard. Dat de mensen hem wel moeten tussen aanhalingstekens, maar wel zouden moeten gaan zien. Ja. Ik denk van wel. Ja, ik zit even onderhand even zijn filmografie op te snorren. Dat moet ik natuurlijk uit mijn hoofd weten, maar dat weet ik gewoon. Hij heeft niet zo heel veel geregisseerd op zich. Hij heeft die Batman dingen gedaan natuurlijk. Ja. Inception, Dark Knight, Dunkirk. Man of Steel, Dunkirk, Transcendence, Interstellar heeft hij natuurlijk gedaan. Die bedoelde jij. Ja. Transcendence heeft hij niet geregisseerd, die heeft hij alleen geproduceerd. Oh, wacht even. Die heeft zijn vaste director of photography heeft hij geregisseerd. Wally Pfister, als ik me even niet vergis. Wauw. Die hebben nee, inderdaad. Man of Steel ook niet. Die heeft Zack Snyder gedaan. Dat is zo, ja. Ja, maar daarom komen we nou een half uur film, hè? Doordat... Maar goed, jij vindt dat mensen hem moeten zien, oké? Nou ja. Ik vind het... Kijk, laat ik het anders zeggen. Wat jij zegt, je hebt een punt. Hè? Dus Nolan is een ding. De films van Nolan, die hebben iets waar je van houdt. Of juist niet. Ja, in ieder geval dit soort films. Hè? En Dunkirk valt daar een beetje buiten. Ja, en Batman valt daar natuurlijk ook buiten. Ja.
Maar de dingen die ik net noemde, Ja, de Inception. En in die categorie valt Tenet. Ja. En als je daar niet van houdt, ja, moet je ook een Tenet niet beginnen. Maar in die pool van Nolan films vind ik, en dat is bijna niemand met me eens, Tenet de beste film. Dus binnen dat binnen die parameters, hè, dus die geworpte, zoals Inception inderdaad enzovoort, vind ik Tenet het beste wat Nolan gemaakt. Het beste. En ik denk dat ik ook wel kan uitleggen waarom. Omdat de hele dramatische ontwikkeling binnen de vertelling van Tenet heel goed is uitgewerkt. Hij heeft niet voor niks 5 jaar aan het script gewerkt. Mm-hmm. Die film die zit gewoon rete goed in elkaar. Beter wat mij betreft dan Inception. Ik had met Inception, daar kwam ik niet in. Kan ik me iets van voorstellen? Met die gelaagde droomvertellingen. Ja. Daar kwam ik niet in. Omdat je met parallele werkelijkheden te maken hebt die onpersoonlijk waren. Want je zit in een droomwerkelijkheid. En hij probeerde wel in de vertelling de hele tijd die link naar... dus hij bracht wel zijn dramatische elementen in. De tijdsklem van die auto die naar beneden stort. Enzovoort. Maar het was voor mij onvoldoende om echt in die film... En dat lukte bij Tenet wel. Hij opende wel een can of worms. Van tijdlijnen. Is een can of worms. Want je komt met consistentieproblemen in je verhaal. Grappig genoeg, dat argument wat jij nu tegen Inception gebruikt, daar had ik bij deze dus een beetje. Ja, dat kan. Ik praat ook vanuit mijn eigen beleving. Ik pretendeer geen objectieve hoogte. Oh nee. Maar ik kende ook wel de kritiek bijvoorbeeld op de soundtrack. Daar is veel kritiek op. Het geluid in general was... dat had ik niet... Ik ben dat niet gewend van hem trouwens, want meestal heeft hij dat soort dingen. Nou, ik heb hem hier... in alle onbescheidenheid best een behoorlijke audio-installatie. Mm-hmm. En ik wist wat mensen als het probleem wat mensen als probleem hadden met die soundtrack. Dus ik had hem op een vrij stevig volume. Heb je het dan over de muzikale soundtrack? Nee, gewoon ook de hele mix. De hele mix. Ja, okay. Vooral de hele mix. Mensen vonden dialogen onverstaanbaar. Enzovoort. Dat soort dingen. Muziek te hard ten opzichte van... Achtergrondgeluiden te hard ten opzichte van de... Ja, enzovoort. En ik had een 5-1 mix. En ik had hem hier behoorlijk stevig staan. Ik heb best een goede geluidsinstallatie. Ik had geen last. Nee. Misschien ook omdat ik me erop in had gesteld. Omdat ik wist, dit is het probleem. Het is ook niet zo dramatisch als het internet het wil doen geloven hoor. Ik vind... Tuurlijk. Ik vond het ook wel immersive. Ik denk dat ik snap... Ik heb me daar ook niet heel erg aan gestort. Tuurlijk merk je het wel. Ja. Zeker als je erop gaat letten. Het is een beetje vreemd in het begin. Dat is hoe ik het voelde. Ja. Maar wellicht is dat ook wel een stukje expres gedaan om er die soort temporal distortion... Toen het eenmaal een beetje op gang was, dus die hele heist in het operagebouw. Mm-hmm. En toen het eenmaal een beetje op gang kwam, toen was ik ook gewend daaraan. En toen kwam ik er wel in, als je begrijpt wat ik bedoel. Ja. Meer dan dat Inception, die wat traditionele geluidsmix heeft, ooit bij mij heeft kunnen bereiken. Ja. Dus dat geef ik Tenet mee. Snap ik. Dat is hoe ik hem kijk. Ik vond... Het had een heel hoog Mission Impossible gehalte. Ja, dat is waar. En dat is niet per definitie een nadeel trouwens. Want dat maakt hem wel heel lekker wegkijken. Ik had in het begin heel erg
dat hele inverted gebeuren. We hadden het net off camera even over buzzword. En inverted werd heel erg als buzzword gebruikt in die film. Mm-hmm. En ik had ook het idee daarin dat heel vaak een beetje als Deus Ex Machina werd ingezet. Jawel, nou de hele kwantummechanische subtekst is in deze Ex Machina. Als ik er nu even aan terugdenk, ik heb die film nou een dag of 5 geleden gezien. Denk ik dat zeker 90% van die film ook verteld had kunnen worden zonder dat hele time travel gebeuren. Nou, ja, dat weet ik niet. Kijk, wat hij veronderstelt in die film, of dat natuurkundig klopt, dat weet ik niet. Maar dat is de veronderstelling binnen die film en ik wilde daar best in meegaan. Is dat je in een antimateriële wereld ook een omgekeerde entropie hebt. Mm-hmm. Dus dat de tijd terugloopt in plaats van vooruit. Dus dat ook de thermodynamica op zijn kop komt te staan. Ja, of dat zo is, weet ik niet. Maar dat is in ieder geval geleerd. Ik nam dat gewoon voor waar. Precies. Dus dat is wat ik... ik ben ook geen fysicus. Ik weet wel iets, een beetje van kwantummechanica, gewoon op populair wetenschappelijk niveau. Maar meer ook niet. Maar dat is dan de premisse waar die mee werkt. Nou ja, oké. Zwaar. En daar kan ik in meegaan. Maar goed, die verwerkt hij in die film. En op het moment dat je dat aanneemt, dat zo is... dus dat in die antimateriële wereld ook de entropie omgekeerd wordt en de tijdslijn wordt dan wordt het onmisbaar. Dan wordt het consistent. Als je begrijpt wat ik bedoel, binnen je vertelling. En dat is dan die 10% waarvan ik zeg van oké, sure. Maar ik pas denk ik op het moment dat ze die eindbattle ingingen, zeg maar. Ja. Van die twee teams die tegen elkaar die temporal pincer moves, zeg maar. Ja. Pas vanaf dat moment had ik zoiets van, kijk, nou komen we ergens. En met die hele setup, zeg maar. Het hele gedeelte wat daarvoor kwam, was eigenlijk een redelijk lineair verhaal met af en toe wat gimmicks in dat... was actie en consequentie en weer actie en weer consequentie. En dan met die draaideur die dan de boel weer een beetje heen en weer schuift. Prima. Ik heb me daar verder niet aan gestoord. Dus ik bedoel, waar ik me overigens wel aan gestoord heb, en dan ook echt enorm, was Kenneth Branagh. De Neprus. Ja. Ik bedoel, het aloude adagium, de film is zo sterk als de villain in het stuk. Ja. Hij was al een beetje een karikatuur daarin. Ja, een stereotype. Ik brak er mijn benen niet over. Maar ik kan je wel volgen in je bezwaar. Dat is wel zo. Sowieso moet het dan, als je al een Engelsman, volgens mij is hij een Engelsman, Kenneth Branagh. Ja. Als je die al met een fake Russisch accent laat praten, dan gaat het voor mij al een beetje mis. Ik bedoel, zijn motieven waren ook niet erg begrijpelijk. Neem er dan een Rus voor. Of maak de backstory net iets anders. Dat het gewoon een Engelsman is. Ik bedoel, het had geen Rus hoeven zijn. Dat had verder op zichzelf. Dan maakt het gaat over nucleaire dingen. Dan hebben we een Rus nodig. Die ultra-rijke oligarchen die boven iedere wet staan. Ja, de kans dat die in Rusland tegen. Ja, maar altijd dan op een afstand beoordeeld. Altijd een ted-biljonair van gemaakt. Ik ben met je eens. Het is niet de beste film die je kunt voorstellen. Dat ben ik met je eens. Maar hij fungeerde meer als een personificatie van die hele dreiging op de achtergrond. Ja, maar ik denk dan had hij dan een Rus voor gecast. Oh ja. Een soort whitewashing, maar dan... als je dan toch een Russische film... Ken je die gozer nog uit Daywatch en Duskwatch? Ja. Zo'n gozer, weet je wel. Beckman. Ja, Timur Beck. Ja. Ook niet films, maar dat te zijn. Dat zijn gaaf films. Het los van dat. Ik bedoel, ik vond Tenet voor mij persoonlijk heb ik me er prima mee vermaakt. Ook al had ik het idee... Ten opzichte van Inception?
Ik vind Inception beter. Oké. Ja. Ik had het idee dat Tenet daarin net even te vaak over zijn eigen voeten struikelde, zeg maar. Ja. Leuk is dat, hè? Ja, ik had dat niet. Ik had dat meer met Inception. En natuurlijk, het is een beetje... Het is een echte Nolan film. En Nolan, daar moet je van houden. Ja, en Nolan... Nou ben ik geen uitgesproken fan, hoor, op zichzelf. Maar ik vond... Nolan slaat soms een beetje door. Dat hij te veel van die Stanley Kubrick trekjes krijgt, zeg maar. Ja, maar laat ik het wat huiselijker formuleren. En het hele drama achteraf trouwens, daar ben ik wel helemaal een beetje op afgeknapt. Wat hij de afgelopen paar weken heeft lopen schoppen. Nolan, dat heb ik niet meegekregen. Omdat natuurlijk HBO heeft gezegd dat ze alle films volgend jaar zowel in de bioscoop als op HBO Max, die nieuwe streaming. Ja. En Nolan die staat nu op zijn achterste poten om... Ja. Goed, dat kan ook een nummertje. Nou, maar dat is voor een andere keer. Daar gaan we het nog over hebben. Maar nee joh, ik denk als ik Tenet ik denk dat ik hem een 7 geef. Ja. 7,5 misschien, omdat hij wel heel mooi gefilmd is. Ja, 8 minuutje. Dus dan komen we wel bij elkaar. Ja. Maar Inception daar wel hoger. Ja, en bij mij dus niet. Nou, zwak. De bezwaren, als ik het mag samenvatten, de bezwaren die jij... En ik weet dat de breed gedragen opvatting ook andersom ligt. Maar ja, goed, ik kijk naar films op de manier zoals ik er naar kijk. En de bezwaren die jij tegen Tenet inbrengt, die ik overigens tot op zekere hoogte best begrijp, maar die had ik vooral meer tegen Inception. Dus het is wel een Nolan zwakte, zo je wil. Nee, maar ik zie ze. Ik zie wat jij zegt. Ja. En de rest blijft natuurlijk ook een beetje een smaakdingetje. Hè? Tuurlijk. Kijk, als Tenet bij jou net even wat lekkerder binnenkomt en Inception net dat is in een nutshell. Want eigenlijk is het ook gewoon 2 keer dezelfde film natuurlijk. Ja. Maar er was nogal wat. En dat is eigenlijk een beetje het punt wat ik ook wil maken met Tenet. Het is een beetje een controversiële film in de zin van, het is misschien niet zo best en zo. Er wordt een hoop over gezegd. En dat vind ik niet terecht. Het is nee, zeker. Moeten de mensen hem kijken en daarvan zei ik ja, maar daarmee bedoel ik, hij is zeker het bekijken waard. Oh, absoluut. En ik vond het ook de moeite waard om ik ook hoor. En zonder meer nog, wat mij betreft dan zonder meer. Inception. Ik bedoel, ik had hem ook zeker niet willen missen. Hij viel mij. Als je geen Nolan fan bent en je houdt niet van die stijl van storytelling, dan heeft het niet heel veel zin om er naar te gaan kijken. Want het is een. Nee, ben ik met je eens. En dat was een beetje mijn eerste antwoord daarop. Kijk, als het je ding is, absoluut. Ja. Zo niet, blijf er dan maar vanaf, want dan ga je deze ook niet goed vinden. Maar goed, conclusie. Maar het internetdrama wat er over geschopt wordt, dat is absoluut niet terecht. Nee, dat doet het geen recht. Nee. En bovendien, en dat voordat we afsluiten wil ik dat nog even gezegd hebben. Nolan mag dan, of Tenet, mag dan de filmindustrie niet hebben gered. Ik vind dat Nolan props verdient voor het komen met een origineel. Oh, zonder meer. Ja. Een originele film. Dus niet met een sequel of een dingetje of bordurend op een bestaande formule of gedoe. Nee, ja, hij heeft een bepaalde stijl en een bepaalde invalshoek waar hij de hele tijd op. Ja, nee, zonder meer. Ik bedoel, op uitbouw. Het was heel makkelijk geweest om te zeggen van we gaan de bioscopen redden met een nieuwe Marvel of zo. Ja, maar het is een origineel verhaal. En dat heeft ze niet gedaan. Min of meer uit het niets, al zou je tot op zekere hoogte kunnen beweren dat het een doorverwerking is van die ideeën die hij op Inception had. Maar ik hou staande dat het een origineel verhaal is. Wat heeft die film gekost? 150 miljoen of zo? In die orde? Veel. Veel. Kom zo. Ja. Weet je wel. Ik geloof dat ze uiteindelijk alles bij elkaar iets van 100 miljoen op hebben ingeleverd. Ja. Inclusief kosten, inclusief marketing en zo. Hebben ze China al gehad? Huh? Hebben ze China al gehad, de Chinese markt?
Weet ik niet. Maar ik had eventjes snel Wikipedia gekeken en daar stond dat ze op dit moment in ieder geval nog 100 miljoen in de min zaten. Ben je schieten. Nou goed. Nou zal dat uiteindelijk met down releases home media en streaming. Misschien nog volgend jaar een keer een re-release als alle bioscopen weer wel open zijn. Home media, streaming moeten nog komen. Ik denk ook nog wel, als dat gebeurt, dat ik hem misschien ook nog wel een keertje in de bioscoop ga kijken hoor. Gewoon echt op een IMAX scherm zoals die bedoeld Gewoon is. Helemaal, ja. Dus, maar dat punt wilde ik dus maken. Ik vind, iemand die met een originele film komt, ook al is het een big budget Hollywood productie, weet ik allemaal. Maar sowieso, iemand met origineel heeft sowieso al het voordeel van de twijfel bij mij mee. Ook al heet hij Christopher Nolan. Ja. Los van wat je dan vervolgens ervan vindt. Nou, hashtag Nolan. Ja. Zo je wil. Nou, we zijn eruit. Helemaal. Tot de volgende. Dag.